Moeder van Margarethe Broekert had afgelopen maand 90 jaar moeten worden, maar overleed een jaar geleden. Omdat ze zich het lot aantrekt van ouderen die nu gedwongen binnen moeten blijven, gebruikt ze een deel van de erfenis van haar moeder om vandaag een draaiorgel langs verzorgingstehuizen te laten rijden. Dat is, vind ik nou, een mooi gebaar om ook, nou ja, ter nagedachtenis van haar, mensen van haar leeftijd nu hiermee te verrassen. Met mooi weer, dan heb je toch de neiging, hey, het is mooi weer, ik wil naar buiten. En voor sommige mensen is dat best wel zwaar. Die mensen die hier werken, die zijn zo betrokken en die vinden het zo erg. En ja, ik vind het zelf ook gewoon, als ik dat dan zo zie, echt word, ben ik ook gewoon haast een beetje geëmotioneerd. Dat je gewoon met heel weinig die mensen toch weer even een verzetje geeft. Ja, en zeker op zo'n paasdag, dan is dat toch wel, hè, dat er even wat vrolijks gebeurt, de dag breekt en heel erg fijn. Als het aan Margreet ligt, blijft het niet bij vandaag en trekt het draaiorgel zo lang als nodig is langs de verzorgingstehuizen. Dit gaat nog lang duren. En een draaiorgel is natuurlijk voor veel oudere mensen iets wat ze nog kennen van vroeger. Klein beetje vrolijkheid. En zo'n orgel, ja, kan gewoon buiten staan. Dus dat is iets wat je nu makkelijk kan organiseren.